ons bloemetje van deze week zijn we op route, want we zijn op zoek naar Joop de Wit, die nog steeds dagelijks met zijn kar zuivel vent langs alle mensen die daar behoefte aan hebben. En samen met zijn vrouw Ria runnen zij al 40 jaar zuivelhandel De Wit en Zoon. Nou, heel veel mensen waarderen dit en we hebben een prachtige brief gekregen van de familie Pippel. En die willen heel graag Joop en zijn vrouw in het zonnetje gaan zetten. En Joop is hier aan het venten. Die gaan we nu overvallen met een prachtig boeket. Joop de Wit. Ja, goedavond. Hallo. Een overval met een bloemetje. Nou, dat is heel mooi. Ja, wij hebben van de familie Pippel een brief gekregen. Ja. Waarin staat dat jij samen met je vrouw Ria al 40 jaar met hart en ziel voor jullie zaak werkt. Ja, dat klopt, ja. En jij vent nog dagelijks? Ja, dat klopt ook, ja. Tot diep in de nacht. Nou, valt me mee. Maar goed, het wordt ontzettend op prijs gesteld. Ja. Nou, mooi. Ik geef eerst even dat boeketje. Dankjewel. Het is een heel mooi boeket. Ja, het is fantastisch. En dan moet je me toch uitleggen hoe het komt dat iemand zo hard kan werken. Ja, dat gaf gewoon vanzelf. Dat doe ik gewoon met een beetje passie en met, En het is gewoon een strijd natuurlijk. Je mag gewoon vooruit. Ja, je moet jezelf onderscheiden. Zoiets, ja. Zo. Want in hun brief staat ook, de klant is koning. Ja, de klant is koning, ja. Tuurlijk, daar doen we alles voor. Tenminste, zoveel mogelijk. Ja. En jullie bedrijf bestaat al 80 jaar. Ja, 80 jaar van het jaar. Ja. En jouw vrouw staat in de winkel? Ja. En die doet ook de best. En jij gaat s'avonds toch hard op? Nee, zo weet ik niet. Nou ja, je bent van huis. Ja, dat klopt. Ja. Vandaar dat ik jullie regelmatig tegenkom. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Goed, Jan en Magda die zeggen, deze meneer en zijn vrouw moeten gewoon eventjes een keer in de bloemetjes gezet gaan worden. Ja, prima, dankjewel. Ja, nee, dat vind ik leuk. Het zijn ook hele aardige mensen. Als ik het zelf. Ja. En ga je dit nog? Die hebben oog voor detail. Ja. Ga je dit nog lang volhouden? 4, 5. Ja. Dus al deze mensen die hier in buitengebieden wonen, die worden nog voorlopig bediend? Ja, bediend. Ja. Nee, dat komt maar goed. Maar we hebben niet alleen buitengebied. We zitten eigenlijk meer in de stad, hoor. Dit is eigenlijk een beetje een afgelegen stukje. Een verdwaald partij. Maar goed, niettemin wel hele aardige mensen altijd. Ook daar doe je het ook, voor. Ook al, daar kom ik ook al hier al 30 of 40 jaar, dus. Van 23, 40 jaar. Dus daar kunnen we aan nagaan. Hè? Ja. Alleen hier dan dit stukje. Ja, goed. Ook voor je vrouw dus, dit boeket. Geniet ervan. Heel hartelijk bedankt. Ik vind het mooi. Ook zeg maar dat Michel goed zijn best gedaan heeft. Magiel. Ja. Geef ik het door. Geniet ervan. En vooral zo doorgaan. Ja, dankjewel. Okay, en jullie ook met succes met het programma. Dankjewel. Nou, dankjewel. Tot ziens, Tiel. Okay.